Dit beeld is in Ljouwert de laatste die het vaker regelt dan uitzondering. De verkeersregeler mij het voor al die auto's in de Maas en Joenspits nog een beetje draaglijk bijtje. Feit blijft dat het verkeer soms morgen vast zit. De verkeersregelders worden nu op meerdere plakken inzetten. Zoals hier achter inderdaad bij het stationsgebied en nu dus inderdaad gewoon Blokhuisplein. Nou, dat duurt echt nog enkele weken. We hebben overal gezegd voor het einde van het jaar moet alles in ieder geval gewoon klaar zijn. Nou, en dat lijkt hartstikke goed te gaan. Dat alles moet situaties als deze voorkomen. De gemeente investeerde al rond de bot om de dik tussen het Hoeksterrein en de Oosterkade op een nij in te jochten. De dik moest veiliger, maar automobilisten kunnen nou net meer afslaan en moeten duidelijk wennen. Zelfs de politie moest op drokke joenen rond de post komen om de grote griepen zo'n verkeer rond te jaan. Problemen zijn er in die zin niet. Alleen het is op een plekken inderdaad wat extra druk. Vanwege dus die werkzaamheden, die stremming op het Blokhuisplein. En die proberen op zo goed mogelijk te begeleiden. Maar daarnaast ook gewoon de weggebruikers vooraf een tijden gewoon te informeren van joh, kies alsjeblieft voor de komende weken mogelijk een andere route. Om in ieder geval de grootste drukte te vermijden. Voor ondernemers breekt een belangrijke maand aan bij Sinterklaas en de feestdagen die het voor de deur staan. De bereikbaarheid bij bijgelijks winkelpark De Centrale of het centrum is nevens de gemeente likwols geen enkel probleem. En van alle kanten kun je prima nog de stad in. Zoals je hebt het zelf ook gezien, parkeergarage Silent en zo is ten alle tijde gewoon bereikbaar. Alleen het is even goed nadenken over van welke kant je eraan kan rijden. Maar je moet dus wel creatief wezen. Of kiezen voor oorvervier.